mijn schoonzuske die spaarde dus pepermuntblikjes van Wilhelmina. En dat vond ik eigenlijk zo leuk staan op een plankje. Ik dacht, dat is eigenlijk ook wel een item voor mij. En toen is dus eigenlijk de gekte is helemaal tasleen. Want overal waar ik kwam, speurde ik naar Wilhelmina blikjes. Totdat ik op een gegeven moment dacht, hé, in mijn kostje zit de beker van Wilhelmina, van mijn paken. Ja, toen begon ik ook bekers te verzamelen natuurlijk. En dan kom je van alles zien. Maar voor mij is het leukste om het zelf op te snorren via een rommelmarkt, een kringloop. Om er net het meeste voor te gaan natuurlijk. Ik krijg overal concurrentenonderwijs, dus die moet ik altijd zwagen dat je maas betiet binnen. Maar binnen je zo gek op het Koninklijk Huis? Nou ja, ik had er eigenlijk van huis uit wel wat van mij kregen, want mijn beppen die sparen altijd al plaatsjes, boekjes van Koningshuis. En dat heb ik later dat erfd. En ik doe er niks mee, maar het is toch wel een schot voor mij. En toen dacht ik, ja, eigenlijk is het Koningshuis toch wel heel waardevol voor u Nederland. Hier heb ik nog een mooi lieds blikje. Met de 3 prinsesjes erop. Toen weer de 4e, die weer er nog net, Marijke. En die kreeg ik dus van een tante van mijn schoonzoon. Ze zei om de stootbisten, dus Ben had er niks mee. Dat mij stoot het had voor die verzameling. Nou, dat vond ik natuurlijk geweldig, want zo jou weer net samen bij. Het blik, dit is een blikje. Had haar mama mij verteld dat die vroeger de soldaten spoens gezien van onderwijs om haar lippen met weer te maken. Want ja, ze hier natuurlijk geen flesjes met water bij onderwijs. Hè? Misschien een poelen. En dan houdt het ik wel op. Dus eigenlijk is dit wel een heel bijzonder item. Maar ik voelde me zeer vereerd dat ze mij dat afvertrouwden. En wat dacht je dan bij op Koningsdag? Nou natuurlijk, kringloop, rommelmarkten, de grootste rommelmarkt. En ja, daar ben ik dan zo'n hele dag ben ik daar.